De sloop aan de lage zijde van het stadshart heeft het centrum veranderd in één grote bouwplaats. Marije de Jager is er veel te vinden. Zij moet namelijk zorgen dat de bouwvakkers precies doen wat er in de plannen staat. We zijn begonnen met de parkeergarage die daar stond. Het zogenoemde Thorbeckengebouw en de Dreespassage. En daar zaten nog een aantal winkels aan die kant van het monumentale Nutsgebouw. Inmiddels zijn we overgestoken hier naar die kant van het bouwterrein. Daar zijn de eerste drie woningen al gesloopt. En we gaan de komende periode verder die kant op, zeg maar tot en met de Aar. In een maand tijd is er een hoop veranderd in het centrum van Alphen. Als je nu die kant op kijkt, dan heb je nu een heel wijds uitzicht. En je weet eigenlijk niet meer hoe groot het gebouw was wat er stond. De sloop stond al 5 jaar op de agenda, maar werd steeds uitgesteld. Veel bewoners zijn dolblij dat er nu eindelijk werk van gemaakt wordt. En dat het wat rommel oplevert in het centrum, nemen ze voor lief. Het wordt volgens mij heel netjes gesloopt. Volgens mij hebben er weinig mensen last van. En het gaat alleen maar mooi worden, denk ik. Het wordt vast beter dan het was, want het zag er ook al niet uit. Al jaren. Het is eerst puinruimen, maar dat is altijd, hè? Als je moet eerst zorgen dat de puin weg is en dan kan je er iets nieuws neerzetten. En nu leef je even in de puin, maar dit is bij een verbouwing thuis ook.